Zou Doverman zo weer zondag spelen dan? Ja. Geweldig. Nee, in die zin is het wel heel erg jammer, want ik was heel blij dat Dovermans oren na denk ik een 2 jaar tijd weer voor het eerst hierop zouden treden. Dus ik hoop dat het nog gaat gebeuren. Lijkt me echt fantastisch. Op het water. Ja, ik denk. Mij is inderdaad ook gevraagd om een woordje tot jou te richten. Ik moet eerlijk zeggen dat ik had geen foutloze CITO-toets. Ah. Dus de benadering die net geschetst is, daar weet ik totaal niet waar het over gaat. Maar ik kan natuurlijk wel iets zeggen over de biotoop. De biotoop van Opperpater is eigenlijk wel een hele bijzondere biotoop, want die vindt zich namelijk op meerdere plekken af. En soms hebben die plekken iets met elkaar te maken, maar meestal niets. Hij voelt zich overigens in elke biotoop volledig thuis. Of het is bij Club Peters, bij hem thuis, daar voelt hij zich thuis. Op de bank, dus ook bij hem thuis, bij EastEnders. Maar ook hier aan de stamtafel, waar hij viert en volop aanwezig is en toch compleet zichzelf voelt. Opperpater heeft natuurlijk in de Troubadour ook een biotoop. Daar wint hij meestal net niet. En dat is dan weer jammer als je een foutloos ziet. Maar dat komt omdat hij meerdere mensen in zijn team heeft. En in die zin heeft Laurent het natuurlijk een stuk makkelijker. Die is altijd alleen. Dus als je gaat kijken van wie er het meeste scoort, omdat hij alleen is, dan is het Laurent. Ja, zonder meer. Ja. Dus mijn voorstel op een plaat in dit geval zou zijn, probeer het een keer alleen. Dan kun je op zijn minst Laurent verslaan. En waarschijnlijk ook de family. Hoe heet het nou? Family man. Family man. Ja. Moet best wel lukken. Biotoop. Geweldig. Daar ben je helemaal in thuis. En zeker hier. Hoewel je sinds het rookverbod je biotoop ook regelmatig moet verplaatsen. Om het kwartier. Hè? Ja. Is het al een half? Nou, dat vind ik al hartstikke knap. Weet je. Hij kan twee. Als ik jou mag omschrijven, ben jij een man van structuur. Jouw week is heel vast ingedeeld, zonder meer. En het werd vanavond al gezegd, normaal kijk jij op een gegeven moment naar EastEnders. Altijd ben je hier rond 8 uur weg, om 8:30 begint dat. Maar, wat schetst mijn verbazing, vorige week heb je alvast geoefend. Ja, dat klopt. Heb je gekeken of dat werkte met het opnemen? Nitro. Hartstikke mooi. Dat werkte niet, hè? Ik vind het absoluut van grote klasse getuigen dat je buiten je structuur om een nieuwe structuur kunt vinden. Al is die dan maar tijdelijk, want ik neem aan dat je volgende week gewoon weer... 8 uur. Hartstikke mooi. En ik heb met enige aandacht jouw boekje snel doorgebladerd. En ik moet eerlijk zeggen, er staan echt de mooiste moppen in. Alleen we hadden wel een afspraak. 5 minuten. Er komen 5 nieuwe. Nee, ik heb er al 3 verteld. Je hebt er al 3 verteld. Ja. Dus er komen er straks nog 2. Ja. En dan zeg ik van, dat vind ik hartstikke fantastisch. Ja. Geweldig. Ik geniet van jou elk moment dat ik je zie. En ik begin met waar het eigenlijk over gaat. Ik ga jou nou kussen. Oh.